al die lichtjes, die dansende dames hier op het toneel. Lichtjes overigens die ontworpen zijn door onze coördinator podiumtechniek, Bas Kwik. Bas, kom eens even naar voren. Vind je niet leuk hoor? Vind je niet leuk? Ja, Bas, daar sta je dan. Hè? Ja. Normaal zijn ze helemaal in het zwart gekleed om niet op te hoeven vallen. Ik heb hem nu toch even uit de schaduw van dit theater gehaald. Bas is de man die sowieso leiding heeft aan onze technici en coördinator podiumtechniek. Maar Bas heeft ook 9 maanden lang met zijn poten in de modder gestaan toen hier de bouw was en tijdens de bouw. En Bas heeft zich ontpopt als een ware bouwcoördinator. En dag en nacht was hij hier. En in de tussentijd is hem ook nog gelukt om een kindje te maken thuis. Ik weet niet of je niet. Maar Bas, respect jongen. Dankzij jou, mensen zoals jij hebben we nodig bij onze Schouwburg. Bas Kwik. Ja, die moest even tussendoor. Bas, je krijgt geen opslag. Leuk werken is ook belangrijk. Maar je mag wel een jaar lang gratis naar het theater als je wil. Het leven is één groot theater en wij zijn allemaal acteurs. En het theater dat bestaat uit de waargemaakte dromen. Graag heet ik u van harte welkom in onze Schouwburg. En voor de mensen uit Venray in uw Schouwburg. Een theater van en voor de Venrayse mensen en haar omgeving. Zojuist bent u getuige geweest van een prachtige groep meiden, dansende meiden van Dizzy, onder leiding van Malou Linders en Wilma Keizers. Zo te horen zitten er ook een paar nog in de zaal. En ze zijn gescout door Amerika en in april 2018 gaan ze naar Los Angeles dansen. Ieder voor zich hebben deze dames ook hun dromen waar mogen maken en gaan daarmee dansend door het leven. Hoe mooi is het voor mij dan ook als beheerder van zo'n prachtig verbouwde schouwburg om hun een podium te mogen bieden voor het grote publiek, zodat ze kunnen laten zien waar ze dag en nacht voor geoefend hebben. Ons motto vanuit de Venrayse Schouwburg is dat de ideeën, de creativiteit en de ambities, die zijn continu om ons heen. Wij als Schouwburg hoeven die alleen maar te omarmen en te faciliteren. Vroeger kwam het circus naar de stad. Maandenlang verheugde men zich op de komst van acrobaten, wilde dieren en bovenal de clowns. Tegenwoordig kun je de clowns als Jochem Meijer, Joep van het Hek en Paul de Leeuw in een straal van 50 kilometer wel in 10 theaters zien. Afstand is geen belemmering meer voor niemand. Voor 11 euro koop je een retourtje Venlo en bezoek je de Maaspoort. We stappen in de auto en we zien Soldaat van Oranje, Warhorse of Zij gelooft in mij. De tijden zijn veranderd. De keuze is reuze en vrije tijd is schaars geworden. Wat maakt dat mensen kiezen voor het theater? Wat maakt dat mensen kiezen voor ons theater? Waarom krijgen we subsidie? Voor wie? En voor wat? Wat is ons bestaansrecht? Voor verenigingen was het huren van de Schouwburg een risicovolle onderneming geworden. Het aantal theaterbezoekers dat liep terug. Had dit alles te maken met een recessie of werd het tijd dat we in de spiegel keken? Dat hebben we gedaan. Niets doen is geen optie en anticiperen is noodzakelijk. Dit doet me denken aan Herman. Herman was een hardwerkende, maar erg ontevreden man. Hij klaagde steen en been, niets was goed en altijd was het de schuld van anderen. Daarom ging hij elke dag naar de kerk, omdat hij een gelovig man was en bidde tot de heilige Antonius. Hij bidde elke dag dat hij eindelijk een grote prijs zou winnen in de staatsloterij. Hij knielde dan neer voor de heilige Antonius
en vroeg hem dit dag in, dag uit, maandenlang achter elkaar. Op een dag knielde Herman weer voor de heilige Antonius en smeekte dat hij een grote prijs zou winnen in de staatsloterij. Nu was de heilige Antonius het zat. Hij stapte van zijn sokkel en zei: Herman, hou op met bidden en koop een lot. Ja, niets doen was en is dus nog steeds geen optie. De theaterwereld is al jaren in beweging en dat is die nog steeds. Bezoekersaantallen liepen terug zoals ik zei en de hoofdsubsidiant maakte een terugtrekkende beweging. Bidden tot de heilige Antonius voor meer geld of een winnend lot was voor ons geen optie. We wilden uw Schouwburg gaan maken tot een ontmoetingsplaats rondom culturele activiteiten waar iedereen terecht kan en zich thuis zou voelen. Binden, boeien en beleven is de titel van ons visiedocument geworden. We hebben een missie. Hiervoor waren in onze ogen 3 dingen nodig. Op de eerste plaats de tarieven omlaag om te zorgen dat de Schouwburg weer betaalbaar werd voor alle verenigingen en muziekgezelschappen die het hele jaar oefenen in kleine repetitielokaaltjes om uiteindelijk in hun Schouwburg op te kunnen treden in een prachtige ambiance, op zoek en op weg naar een staande ovatie. Waardering voor noeste arbeid van familie en vrienden en de Venraadse bevolking. We halveerden de tarieven en boden een extra korting bij zelfwerkzaamheden voor leden van een vereniging hier in de Schouwburg rondom een voorstelling. Op de tweede plaats moest de horeca in eigen beheer. Niet zozeer voor extra inkomsten, maar veel meer om onderscheidend te kunnen zijn en een optimale gastvrijheid te kunnen bieden. Hiermee zouden we een maximale invloed hebben op het beeld wat anderen van ons theater, hebben. Mensen gaan niet naar de Schouwburg voor een kop koffie, maar ze blijven er wel voor weg. Als je je jas niet op tijd kwijt kunt, waardoor je te laat in de zaal zit en tot groot vermaak van de rest van de bezoekers afgezekerd wordt door Paul de Leeuw, in de pauze een kwartier moet wachten op een kop koffie en bij de klanken van de gong die half moet laten staan en je met de andere helft van die koffie je keel verbrand hebt, dan heb je geen leuke avond gehad. Op de derde plaats het nut en de noodzaak en de urgentie om te gaan verbouwen. De bouwplannen van 10 jaar geleden werden afgestoft, tegen het licht gehouden en bijgesteld. Met één belangrijke wijziging. Het gebouw moest multifunctioneel worden en moesten tegelijkertijd meerdere activiteiten plaats kunnen vinden, waarbij een tweede zaal gerealiseerd moest worden. Niet om nog meer professionele voorstellingen naar Venray te halen en te kunnen programmeren, nee, als hoofddoel om ruimte te creëren voor lokale behoeften. Professionele voorstellingen met een te verwachten bezoekersaantal van 200 minder, die zouden dan naar de kleine zaal kunnen en dan zou de grote zaal vrijkomen voor verenigingen en bedrijven. 10 jaar lang hebben we grote onderhoudsposten voor ons uit kunnen schuiven in de hoop en de wetenschap dat we gingen verbouwen. Met de nieuwe zienswijze was de kans klein dat de gereserveerde bedragen bij de gemeente en de provincie toereikend zouden zijn voor onze bouwplannen. Aangezien de gemeente beloofd had, dat wij die beloofd hadden, dat we niet om extra geld zouden vragen, gingen we in gesprek met de provincie en wisten we de heer Koopmans te overtuigen van onze regiofunctie en de voordelen van ons nieuwe exploitatiemodel. En dankzij zijn inspanningen, dankjewel Germach daarvoor, en de inspanningen van onze wethouder Jan Lonen, konden we de verbouwing realiseren en hebben we nu 5 ruimtes die we separaat kunnen gebruiken. Een nieuw hoofdstuk brak aan in de geschiedenis van de Venrayse Schouwburg. Het culturele kussen werd opgeschud en het cultureel ondernemerschap zag het licht. Met de realisatie van de eerder genoemde plannen hebben we zelf bepaald hoe hoog de ladders komen te liggen. Een uitdaging met als doel uw Schouwburg te maken tot een ontmoetingsplaats en gemeenschapshuis waar iedereen terecht kan. Dit doel kunnen we niet alleen realiseren en bereiken. Dit doel kunnen we alleen bereiken met u samen. Samen met het bedrijfsleven, de ondernemers in het centrum en de horecaondernemers daarbij in het bijzonder. De Schouwburg van Venray als ruif waar heel Venray uit mag en kan eten. Tot slot wil ik graag een woord van dank richten
tot alle bedrijven die zich ingespannen hebben om dit project te realiseren. Een bouwproject dat uiteindelijk erg budgetgestuurd was en waarbij we een extra beroep hebben moeten doen op de creativiteit van onze partners tijdens de bouw. Zonder iemand tekort te willen doen, dank ik Exades, Unica en Bouwman Jansen erbij in het bijzonder. Mijn felicitaties gaan uit naar de architect Jan Dekker en van de AI-architecten die erin geslaagd is om binnen de contouren van het bestaande gebouw zoveel ruimte te creëren en deze op een bijzondere manier in te delen. Buiten het feit dat de burgemeester zojuist onze vernieuwde Schouwburg geopend heeft, bestaat de Schouwburg dit jaar ook 50 jaar. Het is 50 jaar geleden dat Koningin Juliana cultureel centrum de Bijenkorf opende. Een mooie gelegenheid dus voor ons om een nieuw huisstijl met een historisch tintje te laten ontwerpen. Hier voor u op dit katheder ziet u het logo van een honingraad met er in de hoofdletters van Schouwburg Venray. Deze symboliek treft u nu in het hele gebouw aan. De Bijenkorf maakt historisch een onderdeel uit van het wapen van Venray. Een bijenkorf die symbool staat voor ijver en bedrijvigheid. Een loyaal volkje dat altijd terugkomt op het nest. Mogen onze Schouwburg weer een bijenkorf zijn, waar je nectar brengt en met honing aan je kont naar buiten vliegt. In het volste vertrouwen dat een bruisende Schouwburg goed is voor Venray, goed is voor de vitaliteit en de leefbaarheid van ons winkelcentrum, nodig ik u uit, allemaal. En sterker nog, ik daag u uit om uw Schouwburg weer te maken tot een bruisend hart van onze gemeenschap. Ik ben er dan ook bierste grats op dat ik als goed huisvader Olly Schouwburg mag behieren. In deze tijd van verkiezingsbeloftes beloof ik Olly dan ook dat ik dit zal doen met hart en ziel. Boeien, binden, beleven. Schouwburg Venray is iedereen welkom, altijd. Dank u wel.